Hai sranan mi mooi sweetie kondre. Kijkers, goedenavond en welkom tot uw favoriete actualiteitenprogramma Afrekenen met het verleden voor een beter heden. Het is vandaag 1 dag voor kerstfeest, het is namelijk dinsdag 24 december 2019 en morgen viert de hele wereld kerstfeest. En we weten allemaal wat kerstfeest betekent. Kerstfeest betekent vrede. Vrede en nogmaals vrede. Maar wanneer we rondkijken in ons land, dan vragen wij ons af of er daadwerkelijk vrede heerst in Suriname. Voor vandaag, in het voorlaatste programma van dit jaar, heb ik uitgenodigd ingenieur Herm Oemra. Laten wij hem welkom heten. Goedenavond. Ja, goedenavond Joyce en natuurlijk ook de kijkers thuis. Ja, Herm, aan de vooravond van kerstfeest. Men zegt kerst is het feest van de vrede. Merkt u vrede in Suriname? Helaas heel weinig vrede, Joyce. Het lijkt alsof het vredig is, natuurlijk vanwege aan elkaar kerstdrukte. Maar als we met mensen praten en we gaan vooral in plaatsen waar de mensen helaas vanwege de sociaal-economische situatie eigenlijk niet eens aan kerst kunnen denken, begrijp je, althans kerst te vieren zoals we moeten. Maar dan je merkt dus dat er een hele latente spanning is op dit moment onder de mensen. En dat de spanningen die enkele weken terug zijn begonnen, althans daar de aanleiding in moet worden gezocht, dat dat echt lief en dat met name bij veel mensen de vrees voor wat de toekomst ook op korte termijn zal brengen, dat houdt veel mensen bezig. Zelf vanaf de kleine man tot ondernemers die zichzelf afvragen hoe moet het verder met de situatie waarin we terechtgekomen. De situatie is ronduit gezegd op dit moment goed beroerd. Dus van echt wel een sfeer van kerst is helemaal niet te bespeuren. Helaas niet. Er is veel onvrede onder de mensen in hun harten. Veel angst. Angst voor de toekomst. Angst voor de situatie. En kijk maar, als je ook op social media kijkt, Joyce, en je ziet we kennen natuurlijk de zaken die op dit moment spelen in het land, hè. Zijn die onbekend. En je merkt dat veel de mensen bezighouden. De hele social media zit daar volop. Maar het gek is vooral wanneer je ziet de haat, de wrok, de wijze waarop mensen met elkaar omgaan, de wijze waarop mensen denken hun gedachten, hun meningen te moeten ventileren. Dan zeg ik, dit is niet Suriname zoals we altijd hebben gekend. En vooral niet in de kersttijd. Helemaal. Maar ja, laten we hopen op betere tijden. In elk geval weet u ook dus dat er een vonnis is gekomen over Bouterse. Hij is nu president, dus hij maakt gebruik van zijn ambt. Maar u weet dat er intussen, na lang weken en weken van die oppositie, ik weet niet waarom ze zo lang hebben gewacht, hebben we gezien dus dat er daadwerkelijk nu een brief gestuurd is naar de parlementsvoorzitter, waarin ze vragen dat het parlement een vergadering belegt tot aftreding van deze president, want hij heeft een veroordeling op zijn naam en in een goede staat kan dat nooit zijn beslag hebben. Hoe vindt u dat? Nou kijk, om even te hebben over, je zei net, ze hebben lang gewacht eigenlijk. Ik denk dat ze meer hebben gewikt en gewogen. We hebben duidelijk gemerkt dus dat inderdaad de veroordeelde weigert om zijn vonnis te accepteren en probeert het een heel andere interpretatie, een heel andere wending te hebben, dat het niet een vonnis zou zijn, maar meer een politiek complot of wat dus meer zijn. En dan vraag je natuurlijk af, van wie, van waar komt dat complot, sinds wanneer is de politiek en de rechtspraak één. Gelukkig was dat nooit en ik denk ook niet dat dat op dit moment zelfs nog het geval is. Ik denk dus dat we toch wel, het heeft bewezen in de loop der tijden, toch wel dat
we toch op een onafhankelijke rechtspraak hebben kunnen rekenen. Dat ineens de rechters politici zouden zijn en politieke dingen daar zouden gedaan. En meer nog, in opdracht of aan de leiband van welke buitenlandse mogelijkheden zouden lopen. Dat is natuurlijk niet goed. Ik begrijp dat om die reden waarschijnlijk de politieke partijen zich eens hebben beraden van wanneer wij, zoals het zou horen, onze stem moeten laten horen. Misschien dat de persoon daarin een bevestiging vindt en zegt ze hier naar politiek de man bezig gaan niet. Zeer begrijpelijk, maar ik denk dus dat toch wel we niet al te veel rekening daarmee moeten houden. Er zijn 3 machten in dit land, de rechterlijke macht, de wetgevende en de uitvoerende macht. De politici horen bij de wetgevende macht, daar moeten besluiten worden genomen. Sociaal-maatschappelijke besluiten, politieke besluiten en die moeten gewoon hun werk door blijven doen. Dus het is goed dus dat men inderdaad toch wel nu gaat afvragen, de rechter, die ene macht, ja, die de anderen in evenwicht moet houden, heeft een besluit uitgebracht, overwogen en wat gaan wij daarmee doen? Klopt, maar wanneer we zo luisteren naar het parlement, lijkt het er echt wel op dat het parlement geen zins daaraan een oor willen geven, omdat ze ook weten dat ze de meerderheid hebben. Maar in feite zou het toch een 2/3 meerderheid moeten zijn, of is het gewoon een meerderheid? Ik denk dus dat deze kwestie een kwestie van met gewone meerderheid daar besluiten kunnen worden genomen. Maar het is dus sowieso niet het volledige parlement, het is dat deel van het parlement. Ja. Die blijkbaar ervan uitgaat dat als wij gelieerd zijn aan een bepaalde politieke macht, in de regeringsmacht, dat wij dan alles wat recht is, wat krom is, recht moeten gaan praten. En dat is niet zo, want dan functioneert de democratie niet zoals het zou moeten horen. Ook al zou de regering gelieerd zijn aan jou, maar je dient daar op basis van geweten, op basis van kennis, op basis van de wet en de ethische, moreel-ethische andere opvattingen in de maatschappij moet je werk gaan doen. Oké, ik heb gezien, Suriname schijnt een leencultuur te hebben en er baart menig Surinamers zorgen. Maar we hebben intussen ook kunnen constateren dat Oppenheimer de lening die ze gevraagd hadden, daarvan wordt afgezien. En nu wil men obligaties uitgeven om zo die 120 miljoen te kunnen ophoesten. Inderdaad, begrijp ik. Het is nog niet echt officieel. Er zijn allerlei dingen en dat is het probleem. Wanneer er niet een werkelijke transparantie is, men gooit altijd naar buiten alsof alles transparant is, maar het zijn juist dit soort dingen die juist aanleiding geven tot allerlei geruchten en dan klaagt men daarna. Maar wanneer je geen openheid geeft van zaken, dan krijg je allerlei speculaties. Ik begreep natuurlijk uit de dingen, ik dacht ook in een van de kranten, de dagblad heeft gestaan, dat Oppenheimer de lening heeft afgewezen of althans niet meer beschikbaar is. En dat is natuurlijk een probleem. Men heeft zich natuurlijk ook gezien naar de situatie. En we weten ook dat recentelijk Suriname geplaatst is in de categorie. Er is met de recentelijke rapporten, de Country Risk Report. Dat is een instantie, het is een instituut, BEST, onder de naam BEST. En die hebben namelijk gekeken naar de risicofactor van een aantal landen in Latijns-Amerika, waar ook Suriname onder valt. En het blijkt dus dat Suriname op bijna elk vlak als een high risk, dus als een land met hoog risico is, wanneer je, stel je voor ik zou investeerder zijn en moet gaan investeren, dan gaan investeerders natuurlijk op basis daarvan af. En het blijkt volgens dat rapport dat zowel politiek gezien, financieel als economisch, op dit moment Suriname is aangeschreven als een van de high-risk landen.
Dus begrijpelijk dat instituten, waaronder waarschijnlijk ook die Oppenheimer, misschien wellicht eigenlijk, dicht naar elkaar door hebben laten leiden, maar ook de laatste ontwikkelingen, vooral in Suriname op politiek gebied met betrekking tot het vonnis en alles wat er nog uit kan volgen, dat het geloof weg is. Je hoort inderdaad dus dat men bezig is te kijken naar andere mogelijkheden. Nu moet ik wel zeggen dat ik begrijp dat er meerdere mogelijkheden zou zijn. Er was ook een artikel in een van de kranten in Pittsburgh, waar Alcoa is gevestigd, waarmee men sprak ook over een eventuele optie dat de regering misschien met Alcoa gaat dealen om die schuld misschien in termijnen te gaan betalen. Indien de Amerikanen dan natuurlijk daar mee zouden willen werken, want uiteindelijk is die schuld opgebouwd door jarenlang niet die verplichtingen, de betalingsverplichtingen nakomen. Een andere is natuurlijk, zou zijn, je kan die obligaties gaan uitgeven. De vrees is de waarde van die obligaties, er zijn zoveel obligaties uitgegeven. En de vraag is, mensen de mannen die vaak obligaties kopen, ik sprak ook met mensen en die zeggen van ja, maar ze twijfelen al hoe de waarde en hoe waardevast die obligaties wel zullen zijn. Dus het is een kwestie van even koffiedik nog kijken. Maar ik begrijp best dat de mensen problemen hebben met het vinden van leningen. Ja. Als ik zo naar u luister, en we weten ook dus dat de governor alle mensen die in het buitenland zijn, hun gelden en die hun gelden hebben opgespaard, daarvan wil hij de volledige 100% over hebben om te kunnen beheren. Vroeger was het 50%. Komt het door al dit soort dingen dus dat Oppenheimer een beetje op zijspoor gezet is en nu willen ze obligaties uitgeven en dan willen ze ook nog 100% bezit hebben op gelden van mensen die ze echt wel met hun zuur verdiend geld hebben gespaard en dan willen deze gasten gewoon daarover kunnen beschikken. Kijk, het is best mogelijk, ik vermoed waarschijnlijk dat dat zeker een van de redenen zal zijn. Dat sinds Oppenheimer die lening heeft afgeketst, dat men andere mogelijkheden. Ik begrijp ook, het is geen officieel bericht nogmaals, maar er zijn inderdaad allerlei alarmerende en verontrustende berichten geweest, waarbij de centrale bank met de lokale banken in conclave zou zijn gegaan. En de issue waar het om ging is dat ze dus nu het beheer wil hebben over 100% van al de deviezen die via de banken in het buitenland of waar dan ook zijn ondergebracht, begrijp je? Ja, ja. En dat is het zou zijn dat die deviezen, zou men dan willen doorsluiten aan de regering om haar begrotingstekort te willen gaan invullen. Begrijp je? Dus dat is best mogelijk, maar het brengt natuurlijk een stuk onzekerheid voor mensen die uiteindelijk niet ervoor hebben gekozen om het geld thuis in een grote koffer of op een kluis te zetten of in het buitenland zelf te zetten, maar via de banken. Dat natuurlijk een risksituatie is geworden. We moeten oppassen dat dit niet ook een rush tot de gevolg heeft van de mensen op hun gelden, hun valuta, die ze hebben bij de banken. Want dat gaat natuurlijk de nodige economische en financiële malaises met zich meebrengen. Helemaal. En daarom moeten we echt wel alert zijn, want waar er rook is, is er vuur. En wij als mensen, we moeten kijken wat deze gasten allemaal doen, want ze gaan overlijken als ze hun doel willen bereiken. En daar moeten wij als volk toch kunnen optreden. Kijk, een kat in het nauw maakt rare sprongen en als men inderdaad onder druk zit of met zijn rug tegen de muur door het verspillen en het uitgavenbeleid die men voor zich uit heeft gezet, dan gaat men natuurlijk allerlei mogelijkheden overwegen. Uiteindelijk later moeten we het ook niet, wat zeker nog zal aankomen, belastingverhogingen, ditjes, datjes. Zo kort voor de verkiezing is misschien dat niet zo populair. Dus vandaar dat men eerst denkt aan leningen, dan de druk direct op de mensen te leggen. Maar daarna, na die verkiezing, zullen die leningen
moet worden betaald. En dan ga je de pop aan de dansen krijgen. Ja. En daarom zeg ik, wees alert, want ondertussen blijven die gasten gewoon op reis gaan. En ze maken gebruik van de duurste kamers met zoveel honderden dollars die daar gesmeten worden. Hadden ze zich niet kunnen bezinnen om dat soort gelden achterwege te houden in plaats van leningen en obligaties en tegoeden van mensen te gaan aanspreken? Dat kan toch niet? Nou kijk, maar het is simpel, wanneer je mensen wil vinden, ja, voor de zaken waar jij voor staat, dan moet je het voorbeeld geven. Maar wanneer je inderdaad verspillend, we hebben ministers die à la dollar reizen en de duurste hotels van 1000, 2000, 3000. We hebben in herinnering nog de dure reizen van onze top regeerders in het land die daar het nodig vonden in hotelkamers van 3.000, 4.000 te gaan logeren. En allerlei de vlucht van de president naar China die volgens zeggen bijna 600.000, 700.000 dollar, ja, voor het huren van een vliegmachine. Dus dat zijn geen dingen die mensen motiveren om de buikriem te gaan strak maken. Wanneer je zelf niet het voorbeeld geeft dat jij zelf ook begint met te bezuinigen en dan pas kan je de mensen vragen om jouw voorbeeld te volgen. Maar dat gebeurt helaas niet. Ja, schaamtelozer kan niet, Herm, wanneer ik zo kijk. Maar ik heb nog een slotvraag voor je. Dat die minister van Handel en Industrie die vindt dat de samenleving vrijpostig en brutaal is, om te vragen waar de dollars vandaan komen die Chotelal verkoopt aan de samenleving. Is het van de vrijpostig? Eigenlijk, ik denk dat de minister zich heeft laten gaan eigenlijk. Of misschien zijn karakter ook heeft getoond, dat kan ook. Wanneer het volk jou heeft gezet daar, om het land te leiden, en jou vraagt om een stukje openheid, en gewoon wil weten waar je mee bezig bent en je verklaart zo vrijpostig, dat geeft aan de mensen van kijk wat voor mensen jullie zelf hebben gekozen om jullie belang te dienen en hoe ze daarmee omgaan. Nu ben jij vrijpostig. Dus ik denk dat het duidelijk is, het volk moet uit deze dingen leringen gaan trekken. Ja, het laatste woord is nog niet gezegd, hè? Nee, maar de tijd zit erop. Ja, Joyce, ik wil natuurlijk iedereen ook een zalige kerstdagen toewensen. Probeer hoe moeilijk dan ook, toch wel iets moois en iets prettigs, iets leuks, in welk klein verband dan ook ervan te maken. Dere mijn gast van hedenavond, lieve mensen, aan de vooravond van kerstfeest, het feest van de vrede. Ook mij rest het daar om u als samenleving een zalig kerstfeest te wensen. Een dag van bezinning. Gaat u naar de kerk en bid tot uw God en vraag dat hij een hand legt over Suriname. Want Suriname die ligt in een dip op dit moment, lieve mensen. Laten wij God de Almachtige verzoeken om te waken over Suriname. Ik zou zeggen een hele fijne kijktijd verder. Vergeet deze rode pen niet, 25 mei 2020. En ik zou zeggen vrolijk kerstfeest. Dag. Hai, stranda.